grote favoriet. Wat zie ik nu dan? Links, rechts en constant op en neer. Jan-Paul Sigmarsson. Nou, probeert u thuis ook eens even. En hij moet het opnemen tegen Jeff Capes. En Jeff Capes heeft natuurlijk een hele goede reputatie. Is wereldsterkste man in 84 en 86. Wereldkampioen in 83 en 85. En hij nam ook nog deel aan de Olympische Spelen als kogelstoot in 72, 76 en 80. En dat hij lopen kan, dat ziet u hier. Jeff Capes op weg naar zijn eerste 30 meter. Je ziet het niet dan af, maar geef het u te doen. 75 kilo aan iedere arm, 150 kilo. En rennen, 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 rennen. Nou, Capes die staart voor zich uit. Of die denkt van nou, moet ik de veerboot vanavond nog halen of kan het morgen ook? Maar hij gaat door, 60 meter. En ook weer dat verschil tussen die andere tactiek, andere techniek. Jan-Paul Sigmarsson uit IJsland in 1985, nu op de tweede plaats, duidelijk te zien was hij de sterkste man van de wereld. Terwijl Jeff Capes hier gaat ronden de boei, drie vingers omhoog, oftewel 90 meter. Nou, een man die niet precies weet waar hij vandaan komt, het is natuurlijk IJsland. En Jeff Capes, het gaat moeilijker, dat is duidelijk. Jeff gaat zichtbaar zwaarder om de boei heen. Hij heeft er nu vier banen gehad, dat betekent 120 meter. En wat zal uiteindelijk het resultaat worden in het algemeen klassement, terwijl Sigmarsson uit IJsland het rustig aan blijft doen. En uiteindelijk zou dat heel belangrijk kunnen zijn in deze wedstrijd. Capes verbeten met zijn gezicht trekken. 150 meter voor Jeff Capes. Vijf banen voor Capes. 150 meter en hij houdt het voor gezien. 152 meter en dat levert hem uiteindelijk een vierde plaats op in het algemeen klassement. Maar wat doet Jan-Paul Sigmarsson? Is hij op weg naar de eerste plaats? Grant Anderson, hij gaat aan de leiding. 215 meter en zo te zien gaat het goed met Jan-Paul Sigmarsson uit IJsland. Ja, nou, goedemiddag zegt hij. Kan ik u verzekeren. En ik ga nog even door. Zeer verdienstelijk. Zwemmer ook nog. Voetballer, handballer. En wat hij ook nog kan, zou ik niet zeggen. Karate. Jawel. En daar gaat hij. Capes is uit de wedstrijd. 152 meter. En wat maakt Jan-Paul Sigmarsson? Armen als kabeltouwen. En het is echt een heel aardige vent. Dus wat dat betreft hoeft hij zich geen enkele zorgen te maken. Links, rechts, links, rechts. En hij blijft maar doorwandelen. Terwijl Mark Higgins op de achtergrond kijkt hoe het gaat met zijn betere, althans op dit onderdeel een oudere collega. En ook daar aanwezig Martin Barel. Met een spiedende blik. Centimeter stellend. En Doug Eggmans, de hoofdscheidsrechter. Vroeger ooit een hele goede deelnemer aan die Highland Games. Houdt het allemaal nauwlettend in de gaten. Ja, daar gaat hij. Op weg naar een nieuw record. Zou het zo zijn dat hij verder komt dan 215 meter? Jan-Paul Sigmarsson. Hij zou dan ook een nieuw Highland Games record gaan vestigen. Nog even. En het is zover. Voor, wat is de naam ook alweer? Jan-Paul Sigmarsson. Een nieuw Highland Games record. Do you have any problems? I am the winner. Yes, you're the winner. Congratulations. It's unbelievable. En dan de uitslag van dit eerste onderdeel van de Highland Games. Yeah. Eerste Jan-Paul Sigmarsson, tweede Grant Anderson en derde Mark Higgins, terwijl Jeff Capes vierde werd.